basis. Gewoon, wat is eigenlijk? Als jij, dit is quote, letterlijk quote. Werd ik gebeld door mijn schoon. Het is een staatsbezoek. De belangen van de kolonisator. Kulturu Open Mic. Uw verhaal vertellen? Bel of app naar 858-8943. Tot dan. Kijkers, we staan hier met lijst nummer 49, kandidaat nummer 49 van de ABOP, meneer Rozenblad. Hoe zat dat meneer Rozenblad naar ondernemer waren bij de vorige interview thuis bij hem, maar vandaag weer in de shop. Meneer Rozenblad, hoe gaat het met u? Goeiedag kijkers. Laten we zo beginnen. Hoe kalegi gado toch? Toch, we kunnen die grap niet maken toch? Want als we beginnen gado, dan wat gaat er dan gebeuren met de gemeenschap? Ja toch? Laten we elkaar niet voor de gek houden. Ja toch? Yes. Dat soort verhalen gaan we niet vertellen. Oh, je belly full, maar je hungry. Als je maag gevuld is, in jouw boom, je hebt alles aan op tijd. Je kan je barta kepina. Maar eigenlijk zijn het die gasten die zich hebben verrijkt in de politiek. Die schreeuwen eigenlijk dat het arme volk gebukt gaat onder de ellende. En laat me even aanvullen. Die zij hebben gecreëerd. Zij hebben die ellende gecreëerd waaronder de samenleving nu gebukt gaat. En dan we praten over de oorzaak, 15 jaar terug, 10 jaar lang, de oorzaak. En nu het gevolg. Hoeveel hebben zich verrijkt over de ruggen van de arme mensen? En natuurlijk, het is iets dat je moet toelaten. Want datzelfde geld wat ze toen op dubieuze wijze hebben vergaard, wat ze hebben toegeëigend, de wittebordcriminelen, dat geld gebruiken ze nu en zetten ze ook in voor hun vlaggenparade. Daarmee kun je beerfragaji mee bovendoro. Iwani no wani, je verstaan. En daarom zeg ik u, als ik het goed heb is het nog 24 dagen. Ja. Dan gaat u ze niet meer zien, dat denk ik bangay. Dat you kabaso zo. En hoop is uitgestelde teleurstelling. Ze hebben u al 10 jaren teleurgesteld. 10 jaren hebben ze u in de maling genomen. Hoe lang gaat u zich laten misbruiken? Men wil u nu hebben, natuurlijk gaat men komen met mooie praatjes. Men gaat zelfs zo ver dat men bepaalde figuren die het niet zo nauw nemen met de maatschappelijke realiteit, omdat ze altijd high zijn van een of ander spul. En die mannen weten dat na de verkiezing dat het afgelopen is, ook voor hun. Die mensen, die gasten worden misbruikt om het electoraat. En vooral in de achtergestelde buurten, waar men weet dat men het moeilijk heeft. Kijk, in een relatie, if je hebt een vriendin, take me uit bepaalde gezinnen, dan min hoop dat je ouders tegen dat jere. Dat je tegen dat jongman, je hebt nu een vriendin, afugo zet libi, afugo pina. Die formulering. En telkens weer, keer op keer, is het afugopina. Afugopina. When was van het thema sandet. Ik weet van waar ik kom. Ik kom uit een
eenoudergezin. Ik weet hoe hard Weilen het heeft gehad. Esme Yvonne Rozenblad, ik weet het. Mine vergiet. Geen moment. Mine is de praxere heer Dewan Mimuroko. Maar vaak genoeg komt ze in me op. Het is die kleine jongen die zonder vader is opgevoed. En dan nog gaat u me nooit horen dat ik uithaal of racistische uitlatingen doe in hun richting. Het moest zo gebeuren. En vandaag de dag, dat succesverhaal van Malo Rozenblad. Directeur-eigenaar in de Zwarte Hoevenbrugstraat. If you like it or not. I'm the boss. Ja. Inderdaad. Meneer Rozenblad, hoe was uw recommandie? Gisteren was 1 mei. Werken. Werken. Hai, boy. Ook werken. Later naman tayo met actie. Wie zit op Facebook recommandie? Is werken. Ik heb gisteren spinazie geplant. Ik heb antroa geplant. Boulanger heb ik geplant. Ja, ik werk. We zien heel weinig DNA-kandidaten die een onderneming hebben of die zelf planten. We zien ook tegenwoordig dat bepaalde mensen de politiek binnengaan om dat geld. Want Amoni Biggie, van de 30.000. Is er een 130.000. Ja. Is er een bericht dat u voor hun wilt achterlaten? Want uiteindelijk ga je niet werken voor jezelf, maar voor het volk. Iemand die bij zijn moeder inwoont, bij zijn ouders inwoont, is 99,19% dat hij gaat werken voor zichzelf. Pas meer, want de misdraagt ding. Maar ik wa jong op ching. En het is iemand die uitgehaald heeft naar een minister. En dat is het gedragspatroon van hun. Meneer, als ik u mijn telefoon moet wijzen hoeveel confidentiële informatie ik heb over... Ja, we zijn in een verkiezingstijd, maar... Ik heb altijd gezegd, laten die mensen hun keuze maken. Zij gaan er bedrogen uitkomen, ik niet. Als ik nou binnenkom, of niet. U begrijpt waar ik naartoe ga. Ik denk dat ik u materiaal heb gestuurd van buitenlandse beurzen. Waar ik op eigen kracht, het heeft wel lang geduurd, uit eigen middelen. Ik heb geen enkele regering en geen enkele functionaris om bedankt te zeggen. Bedankt voor wat? U moet me bedanken. Want ik heb Brunswijk naar een huis gebracht. Aan de Antodrachtenweg. En het zijn de meest ondankbare figuren die ik heb meegemaakt in de politiek. Ze gaan niks voor u betekenen. Het is ikke. En de rest mag stikken. Die mensen, die gasten, hebben dat wijgevoel niet. Ga kijken wat ze daar hebben neergezet op Noord. No? Ga kijken wat ze over de ruggen voor de Portisama. Ja, Portisama toch. Je jompa lucht toe. Dat je er de verleden. Maar meneer Rozenblad, de man bij voer toe. De bij voer toe. Ze hebben ook gestolen. En zelfs mensen die propaganda voor ze toen hebben gemaakt, hebben ze nog steeds niet uitbetaald. Carivest is niet uitbetaald. Naschoolse opvang is niet uitbetaald. Ete, je spikri, dat je chari aigoje. Je depende. Dus vaak genoeg, mijn grandma bawa sa de taki. Moet even in me opkomen, mijn formulier en boom. Eigenlijk is chi ati na prisirifu walosma. Je met trobi na ngami omamang ma. Die man heeft nooit iets voor jou betekend. Die man heeft nooit in uw behoefte kunnen voorzien. Vraagtekens. Imuroko. U moet nu werken en zelfs na de verkiezing gaat u harder moeten werken.
om in uw eigen behoeften te kunnen voorzien. En als ik u nu vertel dat de koers na de verkiezing 60 gaat worden en 70 gaat worden. Als u geen goede keus maakt. Wat gaat u me zeggen? Mensen zijn rancuneus. Im luku den billboard. Voor de vrouw. Im luku. Taka vrouw wel lafu. En mannen redden bij toe. Hij lafu. Maar hij. Nee lafu. Hij loerie. Ze zijn rancuneus. Ze zijn sadistisch. U gaat groot praats moeten incasseren na de verkiezing. Je moet tegen Lolo zijn. Want hij had ding. Dat is stende weg. Is don tia zij doe. Je hebt jezelf verrijkt. U heeft buitenlandse posten gehad. Waarbij u ondernemers zou kunnen mobiliseren en stimuleren en faciliteren in het buitenland. Mobiliseren, faciliteren, stimuleren. Laten ze zich gaan profileren in het buitenland. U heeft het niet gedaan. En je schrijft dat in pamflet. Volledig een man een pamflet kon je. Boya dekati. Maar goed, misschien wil hij zeggen, hij gaat voor me stemmen, je moet voor me stemmen. Hij moet zeggen, Flora is van hem. En die puri bereka door. Moet sorry materiaal dadelijk. Houdt u me daaraan? Ja. Ik heb videomateriaal. Houdt u me daaraan? Zeker. Zoek dat videomateriaal voor me, Diego. Ik heb gebeld naar binnen toen ik dat materiaal heb gehad. Want hij heeft mensen opgelicht voor $6.500 US. Als hij het niet had betaald. Ik heb het voor elkaar gekregen dat die jongen daar op Flora, we hadden maar Puff Daddy Crew. Toch? Ik heb het voor elkaar gekregen. Ik heb de leiding gebeld. Je know, dat mag die nou toch. Bas dede. Wat normaal, dede maar met de rotzooi. Wanneer ze hun ontoelaatbare handelingen hebben gepleegd. Dat de longo Abbas. Abbas heeft pai onder de mantel der liefde zand erover. $6.500 US. Maar lig wat mat heeft me op. Gib biggie show drape. Tjap biggie artiest kon oplichter. Zij denken aan moet aan samenleving. En dan man zei Bartak Flora af me. Weet u hoeveel mensen ondermijnd worden? Alleen om een DNA-post. Laat me u verklappen. Ik ben aan de Koesewijnenstraat geweest bij een ondernemer. Een van de gerespecteerde ondernemers ben ik geweest. We hadden 3 DNA-posten. Want wij van Suriname zijn geaccommodeerd op de lijst van ABOP. Dus we zijn deels opgegaan in het. We hebben onze identiteit niet aan de kant gezet, want ik was in Miami en mijn voorzitter raakte in de war die Miguel. Maar ik hem no Comoro, zei hem no Comoro. Ik ga ook vaak naar andere landen, ik ga ook vaak naar Frans-Guyana. Dat is mijn ding, buitenlandse. Ik stuur die foto's voor je. Mensen kunnen op mijn TikTok gaan, alle buitenlandse beurzen die ik heb bezocht, op eigen kracht. Dus op een gegeven moment, het is 500.000 geweest. En voorzitter, nou eerlijk man, dus een man weet trangen zo. En een man ondernemer, een man zakenman. Dus ik weet tegen man dat ik nog spamole, maar regelen. Maar dan maar jaren ik kon ik mopo. Dan was man ik choka man. Maar alle respect ook jaren voor wat ik was, als ik het goed heb, 8 jaar in de ABOP. Nadat ik in problemen ben gekomen, nadat ik met name Leo Brunswijk heb gebracht. Nuwelen, president, Nuwelen, Bouta, Micha Leo Gojamang, Nanga Ayompong, Fupurama uit Adipi, want het was al afgelopen. Ik ben de persoon geweest die ervoor heeft gezorgd dat die onderhandelingen weer op gang kwamen. Ik heb toen nog gebeld met de vrouw van nu VP, vicepresident Ronnie Brunswijk.
Want zij allemaal klanten van me. A heer gang. Dus dan, mi doen een goed woordje dat hoe jammer ombreken. Ronnie leeft toch? Leo leeft toch? Ik verklaar die onwaarheden, maar nadat ze Leo de laan hebben uitgestuurd, dan kom ik natuurlijk in problemen. Dus dan trek ik mijn schrift terug. Maar desondanks, als er wat is oneffenheden, problemen, altijd mi bebel go na top dat ik lukuno een probleem de, ik lukuno pof de misdrag en drape, of ik lukuno een ontoelaatbare handeling drape, of ik lukuno patiwang gweliba partij, takangasma. Isabi to, dus dat tjintjes aan dat sami ben doe altijd. En als natuurgenezer mag ik geen onwaarheden verkondigen. Want ik wil mijn identiteit en mijn kracht als natuurgenezer wil ik nooit en nimmer kwijtraken. Ik denk dat hij me vaker heeft meegemaakt hier tijdens het wachten. Over het geld gesproken, 130.000 SRD. Het is een uitkomst voor velen, maar voor mij is het een achteruitgang. Ik ben de directeur-eigenaar hier. Ik ga al mijn vermogen ga ik niet zetten op internet. Dat gaan we niet doen. Maar één ding kan ik wel meegeven. Dat ik internationaal mijn diensten heb bewezen op verschillende beurzen. Dus dan hoef ik niet in de materie te gaan toch. Hoeveel jongens heb ik niet gefaciliteerd? Want ik hoor mensen zeggen, ik kom voor de ondernemers. Hij liegt, ze liegen. Ze gaan u bedriegen, ze liegen. Stel eens voor, de wonderen zijn de wereld nog niet uit. Stel voor dat het DNA-werk binnen de sociaal werk. De bofetanga de schrift. Zouden ze zo overhoop zitten met elkaar? Helemaal. Nee toch? Huh? Helemaal. Huh? Maar ik heb altijd gezegd, vele van ze, hun hebzucht kan niet bevredigd worden. Vaak genoeg zijn ze zo hebzuchtig dat ze voorbij gaan aan de maatschappelijke realiteit. Wat ze hebben gecreëerd en grote delen van de samenleving onderdrukken. In die achtergestelde positie laten. Ik hoorde een voorganger pas zeggen, ama beledige samenleving. Maar ik voel me niet aangesproken. Pe amatat, ik wil hem niet citeren, sa amatat kusaranama. Als ik het goed heb, als ik hem mag citeren. Het is me ontgaan, maar het moet erop lijken. Hij heeft waarschijnlijk gewerkt met zijn eigen inzicht. Nou, hij ziet hoeveel mensen hij elke zondag kan manipuleren. Is dat toch? Daarom zeg ik u, Auroko Same Dumika Karmisre voorganger toe. Ik weet van waar ik kom, ik weet hoe ik ben opgevoed naar een Bijbel. En bepaalde handelingen en bepaalde uitlatingen doe je niet. En dan moet men op je komen stemmen. En vele van ze, die kleine man waarvoor het aangifte is gedaan. Meneer, ik zeg één ding tegen de manchisi voor dat is het de eerste keer dat men je gepakt heeft voor diefstal. Voor een ontoelaatbare handeling. Ja toch? Ja. Dus amandis na olanga, ama analyseer de jongensma sang. Laten we elkaar niet voor de gek houden. Dit willen we. Deze jongeman hebben ze ook aangeboden aan mij. En ik heb geweigerd. En na afvoer deze bieden ama aan namitak mimleama op insan. Ik heb geweigerd. Begrijpt u? Omdat mensen hier in Suriname zijn lichtgelovig. De maar ebribi snel, je kan ze alleen maar beloven. Mensen die nooit iets hebben betekend voor de samenleving komen met valse voorwendsels. En men hapt erin. Ik kan u aangeven. Want mensen gaan vragen en zeggen, maar meneer Rozenblad, wat gaat u komen doen?
En dan wil ik u vragen, zeg mensen, wat heb ik allemaal in 40 jaar al gedaan? Wat ik ga komen doen? Hetzelfde ga ik komen doen. En nog iets erbij. Als ik gemachtigd word. En ik praat met die zwevende kiezers. Ik praat met veel mensen die hier komen. Die nooit meer zouden gaan stemmen. Omdat ze simpelweg teleurgesteld zijn. In hun partij waar ze traditioneel hun stem aan gingen geven. Zeiden unet draai aan model. Draai aan tafran op het rozenblad. No. Daar bent u zeker van dat u een stem heeft. U kan op me rekenen. U kan vertrouwen me. Vertrouw eerst op God. Dan op walibisme. Dat moment dat u de verkeerde mensen in het machtscentrum accommodeert, gaat u er bedrogen uitkomen. Johan Bari mag geluid nog komen. Ik wil even praten met de gepensioneerden. Samenleving, gepensioneerden. Ik wil praten met de gepensioneerden. Alle gepensioneerden die willen, die bij machten zijn, om nog te kunnen functioneren. Eerlijke, oprechte gepensioneerden. Die nog vitaal zijn, die nog capabel zijn. En die willen, we gaan niemand onder druk zetten, kunnen zich bij me aanmelden. En een kopie me. Alsjeblieft. Alle gepensioneerden, zowel politieagenten, verleden heb ik een politieagent ontmoet. Zeer integer mens. Zeer integer mens. Ik ontmoet elke dag onderwijsgevenden hier. Elke dag ze zeggen Marlon. Marlon, we willen. Ik kan het nog. Al moet ik halve dagen doen. Al moet het 3 keer per week of 4 keer per week. Of alleen in het weekend. Er komen onderwijsgevenden hier, meneer. Mensen, Surinamers, er komen onderwijsgevenden hier die nog mee kunnen gaan, die nog mee willen gaan. Zomaar normaal, oké, respectie. Maar zij, onderwijsgevenden, politieagenten, noem maar op, bouwvakkers. Ik heb bouwvakkers nodig, ik ga bouwvakkers nodig hebben. Ik heb het al bewezen toch? Resocialisatieprojecten. En vooral de onderwijsgevenden. Want samenleving. En dan praat ik over een minister die daar was in een partij. Die bewuste minister heeft gezorgd voor die overstroming. Die ze eigenlijk doorstroming noemen. Dus minister, itaki bigi money i gudu srevi. Maar u heeft gezorgd voor een doorstroming die nu voor een overstroming zorgt aan achtergestelde kinderen die vooral het vak rekenen niet snappen. Taal, noem maar op, maar vooral rekenen. Zelfs al gaan je kinderen op de beste scholen. Mijn kind gaat op een privé. Toch zet ik ze op wis. Toch zet ik ze op reken. En u heeft gezorgd voor een doorstroming die nog voor een overstroming heeft gezorgd. Waardoor een voorganger. U heeft de voorganger de ruimte gegeven om dit soort ontoelaatbare uitspraken op een internationaal podium te doen en ons volk te beledigen. Hou je vuile was binnen. Hoeveel resocialisatiewerk heeft u gedaan in uw gemeente? Ik don't want to intappen, man. Want altijd tama shimi amai lukumi lek mi tek wan sanfeng. Mine tek des matin daar. Natuurlijk
Gaat u dat zeggen? Want na die zondag rijdt u weg in uw Impala. Dus maar betak Impala. En als laatste busmoni sa des ma abi. Maar wat vindt u van voorgangers die het politieke arena betreden? Money talks. Die goeie niet nagesproken. Je ziet hoe ze omgaan met hun mensen. Zelfs daar is er concurrentie. Ja, amandis de predik boom, amandat ne. I cherchi e begin in you. I cherchi na you also. Die goeie niet nagesproken. Om mijn voorganger na sroto, was rota albina tak amata kamabe oli afro-baarmoeder. Sroto tak om mijn sroto. Hoeveel bewijzen zijn er? Dat de man is bij de dames kapper 40 jaar dan de de bodu. Al 40 jaar knip ik, zorg ik ervoor. Toch? Dat dames hun haar mooi gemaakt worden. Ik ben haar- en hoofdhuidspecialist. Ik ben me verder gaan ontwikkelen. Ja, maar ik wil in politiek naar money. En wat de voorganger? Die baas lassie. En bij dat eerste man sa kotik mopoli baas. You met taki wan man, I be de punto. Die baas lassie, you kotik mopo. I jump up mopo. I long, I chala. I opo free. Abirtis ref pa ma betang. In een achtergestelde buurt. Dan maar bij de minister, maar Freusigotana aquarium project. Want hij wil die arme mensen niet zien. Maar bij de minister, maar Freusig moppen uit dat project. En dan moppen uit dat partij. Noa de bakay ko spikri fragaji. E beer fragaji. De moko leggie uitzegt. In de hemel is paradijs. Dus je moet eerst doodgaan en je moet geloven voor Sigo in paradijs. Maar hier leeft hij in paradijs in alle wilde en alle luxe. De baas heeft u alles gegeven wat uw hartje begeerde. Het is lucid. Omdat dat lassie. Dan ben lassie nog wel goed. En daarom zeg ik eigenlijk in op hem Maxima vraagt dat wat mo wipi. Ik gekozen of niet gekozen. Ik maak deel uit van de samenleving. Gekozen of niet gekozen. Niet gekozen. Heb ik mijn andere opties. Ik heb mijn andere mogelijkheden. Toch? Hoeveel mag je vandaag kopen? Je mag maar $1000 kopen vandaag. Heeft u gehoord? Ik wijs u na de uitzending. Die bonnetjes waren we. Vandaag mag ze maar 1000 kopen. Ieder bij hem daar. Yes, meneer Rozenblad. Oké, une bluff. Mina dai hard tranga baka a capella, me roko tranga. Me siki toch me roko. En laten ze dat voorbeeldfiguur overnemen. Laat me u weer vakopleidingen. Prefi knap tapa ukumimang. Sluit die anami. Prefi knap drape jiwalo ajer story e wakti bas. Bas no komoro. Bas no komoro a enige vasfaka kona wa yorka. Ano demoro. Une verstaan. Huh? Laten mensen uw hersens niet kunnen komen manipuleren met doden. Want men is bereid om over lijken te gaan. Huh? Is dat bestemd op Wajorka? En wat trama sangwa fesi, want mi waka jaren na nga mika sorry foto toe. Toch? If mi beda ma familie. If dat ra geef je op, respectie. Respectie erin. If dat ra geef je op. Mina ondervoorzitter in mijn partij. En mi saptak dat ra geef je op. Mine pot je tapa lijstje. An eurokara mi man. Respectie erin. Siki naf alasma, dede naf alasma. Maar je moet respect hebben voor mensen hun leed. Is dat voor mij? Per mij goto. Mi bo weigeri. En dan nou te mi gwe. Dat ete seti of para. Amasa hoort duizenden sma voor de gek na para. Ook wat dat symbolisch in stem tapa man.
Boy, je de zei euro ko boom boy mima. Een euro ko. Zo ver gaan jullie. En het was niet. De man bete mi tak malon te gwe inom kosi. Nooit mi no kosi. Maar de man pot man kos niet. Non-stop de man epot mo. En het zei meer die zwak bagaaf de jongens. Dat baka verkiezen de man op bemoeien aan jou. De soort type lek you kop kade de soort type want na so de man is you. A enige man sa yo ma miti na Marlon. Sabi de altijd minder uno. Sabi kos mi. Sumami chiri. Utegi mi sumami kiri na. Mi no kiri ara mi anu krimi anu na brudu yare. Mi nooit no tegi was ma fu stem symbolisch tap want de desmaya. Ha? Mi anu krilo ko mi anu. Nanga dismaya pisma. Mi anu krimi ati kring. Ano mi kiras ni si tapa uku jada do ministra chere. Nanga noy man pat no. Ik was so buurman. You know suma chira man. Ha? Suma doe. De masrota man bakadat ama stifpa of Sumatro president damas do jaar nomo. Die vrouw was mijn buurvrouw. Die vrouw was mijn buurvrouw. Dus mi reketak. No. Ik ben niet in een positie om te oordelen en te veroordelen. Maar charas desman kon bakano tapa ukuno. Tapa ukuf neuman pat. Nanga dong ministra. Mi ba apon kap salon drapenesi neuman pat ina Pacific American Gigolo. Nam yere wan bakan nam yere des may bari. Dan mereka kan de wat moeisi of wat kalakalongo in as nisdo also. Want mijn kapsalon was vlak daar tegenover Sing Sing op die hoek. Toch tweede gebouw die kapsalon bede. Later meer tak de man sutaman kiri en koele bloeden joh. Ai. Mi 4 jaar. En die man had 2 kleine meisjes nog. Hoe oud waren die meisjes ongeveer? Minderjarige kinderen misschien 5 jaar, 6 jaar. De Chepbari. Hun vader ligt in koele bloeden daar. In de Dr. Sofie Redmondstraat. Anomitakiere. Gaat u het archief na. Uno val mi lastig, uno weer mi ede. Mino kiri. Anomi kier de 60's maar. Ik heb het altijd mi verdiend. Anomi kiri. Mi anu kring. If mi anu no be kring. Mi no bo ma jepisma. Met handoplegging. Mi ne vals me aan, maar je zit op social tak. Non-stop. Bepaalde mediahuizen, dit soort. Onderzoek noem maar op plaats. De ma ik geef maar ruimte. Maar zij kost donja. Mi jama money. 2:30. 5:30. Boy, aan mij kost me boy. Mensen komen zich vrijelijk aanmelden. Trama, ik kom melden de maar aan. Kijkt u, iedereen die komt is welkom. Mensen, iedereen is welkom bij me. Laat u niet tegenhouden. If you don't want to respecten, heeft de ander kon. Maar als u een zwevende kiezer bent, u bent welkom aan de Zwartenhovenbrugstraat. Als ik gekozen ben, word ik een van de parlementariërs van de dokja bevolking. Nooit meer dok. Altijd me beweeg me tussen zwaar. Je verstaat toch? En nu kom ik over als te zijn. En de leiding van de partij. Tot waar deze gasten voor het moment toe behoren. Nog 24 dagen. De man bardes matak hey boy Marlon. Marlon na alasta masa inkosio. Onterecht. Onterecht. Ik heb het hoogste goed wat ik heb ik bijna te grabbeld gegooid voor jullie. Om te zien hoe ondankbaar jullie zijn. Hoe of de man bekos donja. Ik heb videobeelden. De man bekos donja. Ik ben klatama egi voorzitter. Dus, minosap, if na udu loso dressi de man bonki na partijcentrum. Maar je lekker vet dat nekba. Als jullie zo overhoop zitten met elkaar.
Jullie zitten zo of jullie vechten non-stop. Er zijn bijna 5 tot 6 kampen in jullie partij. Ik was ook daar. Ik ken jullie allemaal. Een van die gasten is zelfs thuisgekomen, journalist, om me te vragen om steun. Minus een foto, minus een video, Adine is thuis geweest. Die steun gaat niet door. Misschien een materiaal gieten, maar potje dadelijk tap bij Facebook. Die steun gaat niet door. En ik heb niks tegen niemand. Hij is netjes gekomen. Hij heeft me netjes gevraagd. Toch? Aman kon netjes. We horen netjes. Aman kon actie niet. Verleden misschien af de man zei wat kan aman. Ik denk aman tak jongen. En bij kost me zo jongen. Sami doe jongen. Ja malon waarschijnlijk omdat ik weet. Ik kan jullie niet meer steunen om de samenleving te misleiden. Dekio krabasi ano sheng, masa pemba ano sheng, begadoti ano sheng na tampum fui ala. Luister nou, maar zei je uno altijd jongen, gaan jullie zo met hem om? En wat staat eigenlijk de samenleving te wachten, mocht het zijn dat jullie het electoraat zo ver krijgen om voor jullie te stemmen? Wat gaat er gebeuren? De parankineus op. Oppassen mensen. Ik scheld niemand uit in iemands anders voordeel. Maar als ik goed heb geluisterd, is men klaar. Men is klaar met IMF. Die hele setting is afgelopen. Alle tranches zijn netjes afgegeven. Je zag dat ik af IMF ik kon weer niet. Moet ik je ook foto's wijzen? Mensen van IMF. Die hebben stuur een van die foto's voor die meneer. Of Charing Konjimi. Zoek het snel, bij Charing Konjimi. Ja, daar lucht toe. Look nog. Wie heeft geen kapper nodig? Wie heeft geen professionele kapper nodig? Die dames ga ik besparen, maar ik kan zo een foto voor op de heren. Dus die Adinka Osoyera, maar ik ken deze man. Ik denk, u kent hem nog. Hij is mijn klant geweest. Goeie klant. Hij heeft 1 tranche gegeven, hebben ze gegeven, van 85 miljoen en het was zoek. Maar de samenleving heeft het terug moeten betalen. Het was 85 miljoen. Dat is de eerste tranche die gegeven is en het is, daarna is men niet doorgegaan. Je verstaat ze mij tegen je. No onderschat. One. Look in je. Oh ja. Appajan Leo. Look in je baka. Oh ja. Dus inderdaad, meneer Rozenblad. Dat is zo wie je kon, dus eigenlijk heeft u alle bewezen. Ja, maar foto of allemaal taxi, maar ze reflecteert taxi, maar ja. Hé, maar camera, mim sorry die deze. Hè? Deze, mina kaart niet. Mim sorry van mij, ik zijn voorzitter. Ja, we kunnen het wezen, hè? No, lieve man. Luister nou. Affetti, na een bepaalde man, heb ik al overgedragen aan de schepper. Milip de man die gado. Met gado oordeel, abra de man. Want ik weet dat ik goed heb geleefd. Zolang we was aan ipsa, af mi belguin zei, of na vrouw of na mama kiesie, kijk zo'n probleem, lost dit op, pakt dit aan. Ik heb iets op het veld gehoord. Atorif Puff Daddy Groe. Mitjes Abarek, ik heb alle stukken, alle kwitanties waar hij mensen heeft opgelicht. Ik heb alles. Ik heb het hard. Ik heb me op na Facebook. Ik heb mij fight wat af met tapa ukudrape. Amaf kusaway na straat. Kom hier rond tapis dat af. Mikon amaf kusaway na straat. En ik wil jullie vragen, ik heb alle respect voor die man. Ik grow op na man.
Mi ap respect, ja man. Die man is geen ondernemer, die man is een zakenman. En mij sere nyandra pe sei passie. Uno weer ama ede. U liba man aan rust. U misbruik ama so me jari. Nou de man potamalik beheerder voedrape. Laat die man met rust. Ik ben bij die meneer gegaan met 3. Ik had 3 DNA-posten toegewezen gekregen. Moet ik in een camera. Is dat me gona man? Ama weiger. Ama tak Marlon. Boy blessie boy. Mami de embarata nga misrefi. Mi tak sansu ma je vrede. En mi sabi, altijd de man fighta man. Altijd de man fighta man. Terwijl ama ejep de man ondermijna man. Tek kauboon toen ze inom tek tatatayeng. Ik ben ook een van ze. Hoeveel keren heeft men pogingen gedaan? Mensen, samenleving. De partij waar ik 25 jaar heb gediend. Hoeveel keren hebben ze pogingen gedaan om de zaak hier kapot te maken? Maar wat aan overgiti? Dat die me bij het president. Mi pote gelijk onder een broedhoef gado. Je verstaat me? U pote boom in u yesi. U pote boom in u yesi. Die Malo Rozenblad bij Zwartenhovenbrugstraat nummer 12. Mi bayeng nanga shweti money. Ja? Mi bayeng nanga blessing money. Nanga shweti money. Mi bayeng. En die mi bayeng. Daarom met no af de feti, no af de bonsa ufala jimi. No roko. Mi baya presi na bank. Mi laatste bankafschrift ja. Malo Rozenblad Trusthout Zwartenhovenbrugstraat. Mijn zoontje was baby. Huh? Toch? Mijn zoontje was baby. Mensen, met alles wat u doet, al uw handel en wandel, moet u plaatsen onder een broedu voor Jezus, voor koning Jezus. En daarom is het zo nooit gelukt, de politieke partij, om een kopje kleiner te maken hier. Ze hebben alles gedaan in hun vermogen om mijn zaak te vernietigen. Maar waarom? Terwijl ik bezig ben jullie te helpen, hoe de bezig is, chat me voet toe. Maar soort manier nadat ook kon doen aan samenleving te. Huh? Jullie hebben zo lang de tijd gehad om hervormingen te brengen. Jullie hebben het nooit gedaan. En nu komen jullie, kijk nou, de wil van een baas of een voorzitter of wat voor. De wil is voor zijn familie, niet voor de samenleving. Iedereen je hebt geen enkel wil. De wil is voor zijn familie. Ja? Iedereen die hij verrijkt heeft. Willen we teruggaan? Willen we teruggaan naar die tijd? Waar mensen daar staan. Stonden. Urenlang voor $200. Wil men weer? Meneer. Hoe kende die tijd van Chotelalto? Ik kan nu vandaag, verkopen ze niet veel, ik kan $1000 kopen. Normaal koop ik 2000. Ik ga niet zeggen hoe vaak. Maar voor $200 moest ik daar 7 uren lang in een rij gaan staan bij een man die niet eens een cambio heeft. Of had. Huh? En nu wil je terugkomen, koet. En mensen aanzetten om mij uit te schelden. Zonder reden, mijn man. Dat moment dat je niet meer binnen hun gelederen bent. Bijna want dan ben je ten dode opgeschreven, klaar. Het is afgelopen. En dan gaat men de zwakbegaafden gebruiken. Een soort media. Een soort... Hé, dus, meneer. Malo Rozenblad komt uit een achtergestelde buurt. En u gaat vragen, zeg,
Malo Rosenblad is veelomvattend. En Malo Rosenblad wil niet gaan voor hoge functies. Ik ben al tevreden als DNA. Ben ik tevreden. Omdat ik van daaruit weet dat ik ervoor kan zorgen dat LVV een boost krijgt. Eigenlijk, hoe had dat ministerie dat? Ik ben zo vaak geweest in het buitenland. Moeten we het wiel opnieuw komen uitvinden? Ik ben straks in Nigeria. Moeten we het wiel... Het enige wat we doen... En daarom wou ik eigenlijk niks in die richting zeggen. Maar het is irritant dat mensen, journalisten zelf zeggen om niet met je te praten. Men gaat zo ver dat men journalisten... En diezelfde man laat een blanke mevrouw bellen, zegt hij wil ze. Luister nou. Als u aan de macht komt, laat zeggen, u komt aan de macht. Ik gun u alles. Al had u het commissariaat daar van Paramaribo tot een Bonukampu gemaakt. Toch? Alla jurus ma bij dit rapen. Toch? Huh? Maar God ziet je. Hè? U mag worden wat u wilt. Ik heb er geen moeite mee. Maar ik ben ook deelgenoot van de samenleving. Mocht het zijn dat de samenleving u weer de kans geeft om uw geld te spugen op ze, moet ik je zeggen. De samenleving gaat iets meemaken dat ze nog nooit in hun leven hebben meegemaakt. We kennen die verworvenheden. We kennen dat gedrag. We kennen dat intern gevecht. En daarom zeg ik u, buitenlandse beurzen. Buitenlandse beurzen. Dan ga je zeggen, maar meneer Rosenblad, hoe buitenlandse beurzen? Dat je zelf nog wel buitenland nooit. Wie is op de one dat hij? Wie is op de one dat hij? Ik ga u materiaal wijzen. Heeft u het al gehad? Ik heb het al gehad. Oké. En het is niet één beurs waar ik op eigen kracht ben geweest. En niet alles zetten we op Facebook. Omdat mensen die meeluisteren moeten weten dat succes eigenlijk niet is voor Facebook. Succes aan voor Facebook. Je moet dingen op Facebook zetten van je pina, van je na next funyang, van je go biggie. Is dat niet toch? Dus dat input op Facebook. Maar in een pot op Facebook, hoe u bent afgestudeerd, welvaart en welzijn. Ze gaan. Facebook is vervallen tot mamio. Laten we een keertje ophouden en laten we dat negatief gedrag omzetten in positief gedrag. En dan kunnen we dat gebruiken als voor productie. Malo Rosenblad heeft het gemaakt, ik ben binnen. Mina pai mamoro. Maar ik heb mijn hele leven lang hypotheek genomen. Ik kan nu vrijelijk leven. En dat is een kleine ruimte om u deels in uw behoeften te voorzien. Want ik kom met ideeën, ik kom met opties. Het ligt helemaal aan u om invulling daaraan te geven en ik gun u. Als ik een ondernemer meeneem naar Nederland, of naar België, of whatever, naar Frans-Guyana, de Franse ambassadeur is mijn buurman, dat is mij goed weer. Wanneer ik u meeneem, heb ik vrede met uw succes als ondernemer. Noem ik nou een man, ik kom voor de ondernemers. Maar die man heeft nooit de onderneming gehad, die man heeft geen zaak. Mensen, gaat u goed bij uzelf te raden. Gaat u goed bij uzelf te raden. Wanneer u gaat stemmen, neemt u niet alleen uw pen mee, maar neemt u ook uw verstand mee. Want u zal er zeker bedrogen uitkomen. Gelooft u me wat ik u voorhoud? Ik heb altijd gezegd dat het vertrouwen gesteld in wie dan ook heilig moet zijn. Het moet heilig zijn. Daarom, ik heb hier nummer 49. Ik ga niet zeggen, geef me een kans.
Geeft u zelf de ruimte. En geen enkel ondernemer die wat wil ondernemen, zal men boycotten. Ze moeten durven als ik daar ben. Ze kunnen bij me komen met hun beklag. Dat moet soort ding hoe het niet hoort. Want er zijn zoveel grote voorbeelden om aan te tonen hoe het niet zou moeten zijn. Surinamers willen ondernemen, Surinamers willen aanpakken, maar al die obstakels en alle tegenwerkingen, wat men ondervindt, wat men ervaart, maakt dat mensen gedemotiveerd raken. Mensen raken gedemotiveerd. Zelfs mensen in Nederland zeggen me, hey boy Marlon, ik wil op een zaken als er een boy Marlon. Maar boy met vrede boy naar een tegenwerking. Laat het ophouden. Laten we teruggaan naar de basis. Laten we weer pinda gaan produceren. Pinda doku. Maakt niet uit van welke partij u bent. Maar no kopie misani. Want u gaat het niet doen. Laten we weer pinda gaan produceren. U bekadeng migramma, bekadeng pinda doku. Dat we meka nga pepere. Dat we mek zonder pepere. Ja toch? Pinda doku. Laten we weer pinda gaan praten. En laten we, vele van ze hebben mijn bedrijf vergelijkt met dat cassavefabriek waar ze $19 miljoen hebben gestolen. Ze hebben gestolen die cassavefabriek waar ze heel para voor de gek hebben gehouden. Nu zijn ze weer bezig. U kent City of Para niet. U kent Pembadotti niet. Huh? Wijlen, mijn moeder was sleutelbeheerder, hoofdsleutelbeheerder bij postkantoor. U kent dat computerproject niet waar ze gestolen hebben. U kent dat project niet van, oh de Bijangami. U kent dat project niet waar de IDB $3 miljoen $3 miljoen had vrijgemaakt. En via onze assemblee, dat DC heeft me zelfs verteld. DC for Life. Hij me zelfs verteld, $3 miljoen heeft die vrouw toen vrijgemaakt naar haar man. Door, look deze precies 5 termen, doorgesluist naar haar man. Het waren zijn woorden. En dan man leer. No. Gelden die bestemd waren voor de samenleving. Hoe begangen met dat? En moet ik was dat niet. Ik geloof niet in u hoor. Na de dood van die man is het afgelopen hoor. Mino demorare. En dan gaat u geen mensen aanzetten om me uit te schelden toch. Want na fio toch. Ik heb u geholpen toch. Is dat die bedankt die ik krijg? Want ik heb nooit iets gehad. Ik heb ook nooit iets gevraagd. Toch? Maar de samenleving gaat van een koude kermis thuiskomen. Wanneer ze de verkeerde keuzes gaan maken. De schepper heeft gezegd, niet één is goed. Daarom ga ik niet oordelen. Want ik ben ook niet goed, ik ben niet volmaakt. Maar ik heb geen bloed aan mijn handen. En geen corruptie. Ik heb in verschillende partijen gediend. Miwaka na morgen gulman sa epratimoni. Nooit met ik was in Sifama. Nu ook niet ten ominoteki. Ik ben voor mijn propaganda. Ik ben voor mijn propaganda. Dan ben ik Go TV. Maar ik ga actie no ans manex. Ik sa pepe iets de. Maar ik ga acties manex. Omdat dat moment dat je geld neemt van sponsoren. Je hebt money sponsor toch? Huh? We bervragen le kulawau ede. Sponsoren. Na de verkiezing, mocht u komen, gaan sponsoren hun tol eisen in grote projecten. Nog idee. En daardoor komt de... Men hecht meer waarde aan een vlag van een partij dan aan de Surinaamse vlag. En dat kan je ook geen vrije kleur ook aantrekken hier in Suriname, want dan ben je direct van zo'n partij. Maar het is de tijdgeest toch? Juist, inderdaad. Want like van mij dit jaar. Me weer zo'n kleur, me weer wat pas MP dan potet op een billboard munde. Samsa.
Maar A kleur af you? over billboard gesproken, tegenwoordig als je tak tramang en dat billboard puro voor tra partij toe, tra DNA kandidaten. Heeft u toevallig zoiets ook moeten meemaken? Ik heb het meegemaakt, maar ik wil liever niet op ingaan. Maar het is een teken van zwakte. Kijk, als ik een verkeerde handeling heb gepleegd, toch misschien op verkeerde advies, om een billboard ergens te plaatsen, toch? En het is verkeerd gegaan. En ik heb verkeerde informatie gehad, of wij hebben, dan leg ik me erbij. Dat zijn we verkeerd geweest. Begrijpt u wat dat betreft? Eerlijk toch? Ja. Dus daarom zeg ik u, maar billboarden, willens en wetens, is een teken van zwakte. Dat want dat is zwakkie. Je vrede. En vooral die groep die komt voor die 130.000. Mi leg je uit bij 130.000. Wat gaat u ermee doen? Laat me mezelf die vraag stellen. Wat doet me toch? Wat gaat u doen met wat dat gaat geld? u ermee doen? Wat ik ermee ga doen? Want dan heeft u ook uw kapsalon nog en nog een extra 130.000. Ik heb niet alleen mijn kapsalon. U plant ook. U plant ook, inderdaad. Luister nou. De media is niet om alles te zeggen, hè. Weet je hoeveel salarissen ik heb? Buitenland. Heeft u recentelijk gezien wat een voetballer voor mij heeft gekocht? Heeft u recentelijk gezien? Oh. If you know shende, I do food. Bij Barrio. Ik ben natuurgenezer. Als je spuitjes moet nemen voordat je gaat voetballen en Malo Rozenblad komt, geef me een van die voetballers die ik pas heb genezen. En een voetballer komt en Iyepamang. Weet je wat een voetballer verdient, een sporter in het buitenland? Ja, ze verdienen veel. En Iyepamang. En daarom zeg ik u, de natuurgenezing promoten. Dat is een van de redenen, want er zijn natuurgenezers gekomen uit het buitenland. En men heeft ze niet in contact laten komen met mij. Er zijn mensen die we hier gratis helpen, Prodio, Wejepdesma, omdat ze niet bij machten zijn, maar zij die kunnen betalen, moeten betalen. Maar dan heb ik het set nu over sporters in het buitenland. En het zijn niet alleen maar sporters. Die zitten met hernia, jicht, zenuwbeknellingen, artrose. Er zijn genoeg filmpjes op mijn TikTok Malo Rozenblad. En spreek dat niet voor zichzelf. En dan mi anodatra. Gaat er geen lichtje bij de samenleving branden? Ik ben geen arts. Mijn oma was geen arts. De schepper, Jesus Christ, was geen arts. Voetballer uit Utrecht. Zo. Ja, ik ben trots op u. Doet uw best. En hij is in Suriname. En zijn zus en de moeder hebben al misleerd. Afgereisd. Amalis. We weer ready. Dus, misschien want to man, hij gaat voor die 130. Kijk. Luister nou, ik ga... Er zijn een aantal, je moet niet generaliseren. Liksang, een voorganger doe, om iedereen onder één kam te scheren. Want dan voel ik me ook aangesproken. Maar er zijn genoeg mensen die eigenlijk, ik wil voorzichtig zijn, die alleen met haat en wrok rondlopen. Er zijn mensen, grote delen van de samenleving, die zichzelf niets gunnen. If ino lop yusre, fifa yo lop wantrawang. Liefde, rust moet bij uzelf beginnen. Als u dat niet uitstraalt, dat betekent imluk op doen voor sma. Verleden was mijn actie voor doen sanjing. Grapje. Mitaya ma amam up 2 liter krokodillen tranen. Amatak pa man café ne. Maar dat was hari hè.
2 liter krokodillentranen. Niks is minder waar. Je verstaan? Milop met me grap. Kijk hier. Mijn telefoon ook vriend. Temik ba, mika sorry, de appjes uit Holland. En die overmakingen uit Holland. Luister nou, if me no sorry den toch? De overmakingen uit Holland. If me no sorry den. Mi egia toestemming ka go in de media de bromi. Mi egi you like journalist a toestemming. Self-made manager. Mensen, dankbare mensen. U weet dat ondankbaar zijn een zonde is. Is dat na zonde ondankbaar zijn? Huh? If een man zit om een barbershop mee op. Maar hoe niet aan wande? We samen wat ik samen mee doen. Mi doe mi ook ook. Is dat om een barber mee train in Milibi na Santa Boma? Huh? Dus eigenlijk, wie moet dat goede wijn hoeft geen krans, hè? En daarom midden rustig, meneer Rigeri, zei de mim go fit na een kandidaat sa ikonta paleis. Maar if mi saptak, chinengre de in gevaar. Ga ik het kenbaar maken aan de samenleving. En mi sabitak, you know een oplichter, you ook over licht desma op. Mi no go fit na you. No. De samenleving, vooral in je directe omgeving, moet kunnen zien. Kijk bij mij bijvoorbeeld, mijn kinderen studeren. Je kan tak me afbiggen met me. Omdat ik het niet toelaat dat mijn kinderen op de hoeken van de straat komen staan. Nee. Wel eens, ik kan stoppen. Hoe drink ik mij bij een bier? Broer, maar mijn kinderen studeren, mijn man. Ik kan het niet toelaten dat mijn kinderen op een kabula party gaan, mijn man. No, ada uroko. Bij mij gaat het niet werken. Ik heb alle respect voor die groep. Laat dan in een partijcentrum. Dat is dan je gedrag. Is dat wat we etaleren voor de samenleving? Haat zaaien. Mensen aanzetten tot haat. Dat bagadat desma zelf zei potego sukutrobi desma dat usere voor dump ding. Want het zijn niet je type. Look nou. Pedeman bouw ala de biggie fella de. Drapen na citrus project. De gang biggie fella 2 hoog gaan 3 hoog. You let media man say play tak man. Baka verkiezen in durf. Kan de no desref nooit die pot je voeten naar den. Mijn huis doet geen onder. Maar ik heb in 40 jaar gebouwd. 40 jaar. En wie mag jou koros toe pensioen. En daarom zeg ik mensen, stem op nummer 49. En u zal er niet bedrogen uitkomen. Deze man steelt niet. Ik heb nooit gestolen. Een moment, Sami pleeg wat ontoelaatbare handelen in mijn boy. Dan komen we weer bij u. No, ik kan whip me en boomtranga. Boomtranga in whip me. No, omdat if I ben de bepusen kong ba. If I ben de. Ano, luister no. Ano, alamana matlek malo rusang blachere. Ano, alaman delek malo rusang blachere. Trouwens, bim sorry, ja filmpje Puff Daddy Crew ete. Noteren, dat is weer vergeten. Nee, het zit hier helemaal goed toch? Huh? Te ook bij. Dat moet sorry, ja film. Oké. Sami bescherm a hele organisatie. Die hele organisatie heb ik in bescherming genomen. Zeg, hey boy, hey vrouw, look nou. Wat probleem dit ja? Als aan samen is een probleem en aboy leks maar op. Als we dat ook die nummer mogen plaatsen. Maar len money en aan mij gide man bigitaki. Voice de toepe aan mij kosi. En bewijs de. En dan mij bel je. Dan mij bescherm Puff Daddy Crew voor Flora. Met tekama in bescherming. Maar als er taki met hem, maar tak boy broertje in af nakite de remi man. Min op het disa Facebook maar in haar rekening. Ete feefis ma aba film. En nak tu film. Tu film de. En de film grootje. Wat men doet aan uitlatingen richting die mensen. Zijn persoonlijkheid.
En mi puse een man dok. Peo dokago. Pepi be sabi pepi tak jima film kom sering. Mine lite met akere. Is mevrouw Hok van de gepensioneerde van de DSV. Je mag doorkomen, je mag doorlopen. Dus daarom zeg ik het, ziet die mevrouw er niet goed uit? Ziet mevrouw Hok er niet goed uit? Mooie vrouw toch? Mooi hè? Heel leuke mevrouw. Mevrouw Hok, hoe lang bent u klant van me? 18 jaar. 18 jaar bent u klant. Heeft u dat haar gezien? Is geen wever. Is gestraight haar. Is dat Amelie's ook koot en trouwen. En de dochter ook. Toch? Mevrouw Hok, ik zei het net, zijn gepensioneerden die mee kunnen gaan. Luca vrouw. Zou deze mevrouw niet mee? Als ze wil, dat weten we niet. Maar die mevrouw is zo goed uitziende vrouw dan. Ze ziet er toch gezond uit. Look of hij brengt hier. Zou ze de kennis, hoe lang heeft u gewerkt bij de bank? 37 jaar kennis zit nu thuis. Minotak te roesten. Want ze moet ook genieten van haar oude dag. Maar als u mee wil participeren in budgetteringscursussen. Om jongeren op andere ideeën te brengen. U komt uit een zeer beschaafde familie. U bent geen tabula type. Auw. Dus, loop zo maar met je mevrouw Hok kon je dan zeggen. Nou, maar mevrouw Hok heeft heel lang gewerkt. En deze mensen, moet je zeggen, petje af voor deze mensen. En deze groep heb ik als... Deze mevrouw gaat nooit iemand uitschelden op Facebook. Kost tot takkie lang de wandati. No. Sorry hoor dat ik u bij heb genomen. U gezicht is niet in beeld. Maar als u zegt, dan men zal u kennen. Ik heb ook een paar hoor, elkaar die hier zijn gekomen, die hier komen, waarvan ik ook heel veel heb geleerd. Ik leer ook veel. Er zijn zoveel juristen die tijdens hun studie hier kwamen in de zaak en nu afgestudeerd zijn. Anderen zijn zo populair nu. Is dat niet toch? Verleden misschien was zwaar gewicht in Jerry. Zwaar gewicht, zwaar gewicht in Jerry. Ik heb daar haar ook een aantal keren mogen doen. Ik heb veel van haar geleerd. Ik heb niet altijd naar haar geluisterd hoor. Want ik bij Arka-vrouw dat in het begin, denk ik dat ik veel verder zou zijn met mijn product. Want ze had alle stukken voor me gebracht. Ai boy. Ze had alle stukken voor me gebracht om mijn product juridisch te beschermen. Ai, maar ik heb niet naar haar geluisterd joh. Ik had niet gedacht dat Surinamers zo gemeen zouden kunnen zijn tegen elkaar. En het is een heel... Natuurlijk, ik ben niet altijd eens naar elkaar. Ik ben niet altijd eens naar een biggie vrouw. Of de moro biggie wang. Ik ben niet altijd eens met haar. Maar de kennis en de kunde die vrouw heeft, is om u tegen te zeggen. En net als wat ik u zeg, er zijn genoeg, en ik wil praten tot slot, tot de gepensioneerden. Er zijn genoeg gepensioneerden die nog hun bijdrage willen leveren. En bij mij, Malo Rozenblad, gaan jullie me van wat ik machtige, want het is een machtiging, zullen jullie er niet bedrogen uitkomen. En de jeugd, de jongeren, je hebt padre. Na padre de mij karmita pa veld. Ja? Padre no mek de jong wango na kabula party dus. No, ano uroko. Strafbaar. Ano uroko. Ala demang. De ghetto, ala demang te demang konami. Padre, respect. Total respect. Dus daarom zeg ik u, kinderen, jongeren, laat me u advies geven. Je mag party, maar op maat. Jongeren, er zit geen liefde meer in het muziek. Laat men andersoortige muziek maken. Bob Marley model, Peter Tosh model, Black Uhuru model, toch? Laat men muziek maken met iets inhoudelijks. Dat refrein moet toch een inhoudelijk karakter hebben, maar akapukiri sutu, sluipen geroof gesutu. In berekent dat je me begin arki, of de pokunono, de voorziet me po jam suti boy. Ja toch, wat?
de beïnvloeding toch? Artiesten, alle respect, maar Mino kan bekom bepaald je uno, maar maken jullie andersoortige muziek. Opbouwen natuurlijk, en trouwens, soms spreken Archie Eva jaren met dat boeien. Maar je mag zijn Joep Chingo, maar Mino zijn Joep Chingo. Isabi omdat mijn kinderen studerende kinderen zijn, omdat meestal vette brokken toe. En daarom vraag ik, en vooral, alsjeblieft neemt u me niet kwalijk, aan de Afro-Surinaamse jongeren. Alsjeblieft, ik heb kapperscursussen gegeven. Alles soort cursus migi voor resocialiseren. Ga jullie niet klakkeloos met de stroom mee. Kijk, we hebben jongeren nodig, maar kijk wat voor gedrag ze etaleren naar elkaar toe. Jongeren zijn welkom bij me, mina padre, mina vader figuur. U kan komen, maar u nog komen naar BS tap me. U komt naar een plan tap me. Ik gun jullie. Ik wil jullie opheffen. Ik wil jullie ondersteunen in de samenleving. Dat jullie gaan moeten werken. Aan de kantlijn blijven staan en blijven roken. Dat gaat jullie niet brengen waar jullie willen zijn. Serieus. De tijd kan je niet kopen in een bambay tijd. Tijd is kostbaar. Jongere tijd is kostbaar. Vergooi je tijd niet om zomaar voor iemand te gaan stemmen die niet in je behoeften kan voorzien. Gaat u uw tijd niet verdoemen dat u voor iemand gaat stemmen die eigenlijk voorbij gaat aan de maatschappelijke realiteit, die al zoveel kansen heeft gehad. Gaat u niet op iemand stemmen die al daar was en niks voor u heeft betekend en weer voor de deur gaat komen. Misschien hebben jullie me niet vaak gezien, niet overal gezien. Maar ik draai een bedrijf, ik draai een fabriek. Ik heb winkels waarmee ik zaken doe in het buitenland. Als ik een donatie krijg, is het meegenomen. Is dat donatie toch, van voetballer? Huh? Ja. Gaat u het ook doen. Iedereen heeft talent. Iedereen heeft talent. Maar gebruik het op de juiste manier. Gebruik je talent. Iedereen heeft de gave gekregen. Laat uw gave niet eens zijn om anderen non-stop te bekladden. Als de persoon gestolen heeft, heeft de persoon gestolen. Daar komt de persoon niet onderuit. Toch? Maar kom niet in de politiek om jouw wangedrag en jouw duistere praktijken onder stoel en tafel te schuiven. Ik denk dat ik daarmee kan voldoen. Ik sta open voor iedereen. Wanneer mensen hier komen met een aandoening, vraag ik niet van welke partij je bent. Ik vraag ze niet, het gaat me niet aan, het interesseert me niet. Wanneer je hier komt, moet je zaken komen doen. En ik sta open voor alles en iedereen. Jullie zijn welkom en stem op nummer 49. En u zal er niet bedrogen uitkomen. Zo niet, wens ik u alle succes van de wereld verder. Want dan moet ik verder. Ja? Alsjeblieft, gebruik uw verstand. En meneer Rosenblatt, geeft u nog kappercursussen? U weet dat ik 4 jaar heb gediend in Santa Boma. Sport en jeugdzaken heb ik een aantal jaren gediend. Ministerie van Onderwijs en Volksontwikkeling, Lukenja, ook gediend. Kopura pamflet voor mij. Kijkt u hier. Resocialisatieprogramma's. Kijkt u daar. Een leerling is bezig. Een leerling van 30 jaar terug. Schuif even op. Kijkt u naar mevrouw Hop der haar. Gestreed haar. Dit is gestreed haar. Kijkt u naar dat gestreed haar. Hoe nog wat even zien. Toch? Aan dat product. Toch? Hoe nog wat dat product. Kijkt u gestreed haar hier. Is je gestreed haar? Is gestreed haar, meneer. Aan een weef. Ja? Yes. Ik ben een heel strenge leraar. Heel streng. No nonsense. Begrijpt u? Ik tolereer. U gaat mijn kostbare tijd niet komen verbruiken om ontoelaatbare handen. Ik heb regels. Dus na de verkiezing begin ik weer met een kapperscursus.
En dan ga ik u wijzen, als alles goed afloopt, ga ik u wijzen wat ik voor u kan betekenen. Maar wees niet werkschuw, imloproko. Dank u wel, meneer Rozenblad. Kijkers van binnen- en buitenland. Kulturu TV hebben wij vandaag hier meneer Rozenblad gehad. Ik wens u een fijne dag verder en ook een fijne kijkplezier. Ben jij een gedupeerde van de toeslagenaffaire, ouder, kind of ex-partner? Ga dan naar stichtingherstel.nl. Herstel met dubbel L. Met Stichting Herstel kom je er wel. Vaderland, Suriname is mijn vaderland, yeah. Vaderland, Suriname is mijn vaderland. Suriname is een heilig land, maar we doen wat toe onheilig staan. Toen pijnig man, maar de man niet veilig staan. Zorgen moet je doen, niet maken. Zorg is persoonlijk. Onze jongste patiënten krijgen daarom bij de huisartsenspoedpost ook een persoonlijke behandeling. Onze artsen zijn zeer bekwaam in het opvangen en behandelen van uw kind. Huisartsenspoedpost Suriname. Uw zorg is onze zorg. Die Frenti Route Dorpaka. 11 mei moederdag die alla mama in Amsterdam. De Beko Theater, Nes 75. Met het prachtig stuk Kuku Magda Nanga Kondere Aisa. Magda, no be arkirebos como sabe kisi. Fu encontre Aisa. Uko lukuleri dansi prisiri. No afronto yu kulturu. Nanga different route famiri. Different route famiri. Bas Berg en Friend Nanga Warimbo Crioro. In loop 3 uur Bacadina. Surinaamse keuken aanwezig. You sabi fa autorities e Gomorofara. Buy je kaarten online voor maar €23 of eventechshop/SFRYBWZN. Telefoon 020 3300 670 en aan de kassa-tickets verkrijgbaar Kuku Magda Nanga Kondre Aisa. Buy je kaarten no! Mama hoor baka Juno. Vaderland, Suriname.